Ik ben Noel Shannon. Ik ben de organisator van het Irish Pub Festival hier in Nederland. En kort gezegd, de doel van deze festival is het sfeer van Ierland en wat mensen uit Nederland hebben meegemaakt tijdens hun vakantie in Ierland, dat hier neer te zetten voor 1 avond met live Iers muziek, Iers bier en heel veel gezelligheid. Er zijn heel veel Nederlanders die jaarlijks vakantie doorbrengen in Ierland. Een van de meest beroemde plekken in Dublin is een uitgaansgebied dat heet de Temple Bar. Dat is niet 1 kroeg, maar er zijn een stuk of 20 kroegen in 1 plek. En in iedere kroeg, overdag en 's avonds, heb je live muziek. En die mensen die gaan van 1 kroeg naar die ander in een soort, ja, tochtje. Niet georganiseerd tochtje, maar ze gaan van kroeg naar kroeg om de live muziek en de sfeer te beleven. Een Nederlander, die heet Wouter Hofman, heeft dit idee bedacht om neer te zetten in Deventer, inmiddels meer dan 25 jaar geleden. En is hij begonnen met 5 kroegen. Na een enkele jaren, hij ging naar Duitsland om te wonen. En een landgenoot van mij heeft het festival overgenomen. Een jongen uit Dublin zelfs, die heet Mark Gilligan. Nou, hij heeft het voor 15 jaar gerond. En nu inmiddels 7 jaar geleden hebben mijn vrouw Lynn en ik hebben voor hem overgenomen, omdat zijn gezondheid is niet goed. En sinds die tijd hebben wij, net zoals in het begin in Deventer met 5 à 6 kroegen, hebben wij deze festival uitgebreid naar meerdere steden in Nederland. En op dit moment Deventer blijft de vlaggenschip met 15 of meer deelnemende kroegen. Maar we hebben ook een editie in Delft, die is net geweest met 7 locaties. En binnenkort komt ook een editie in Kampen met ook 7 locaties. I'm Jimmy, I play the fiddle and I'm from Manchester. I'm Hendrik. Vroeger heten we Jimi Hendrix. Yeah. We played a lot together in the past and Jimmy and Hendrik, it was very synonymous with Jimi Hendrix, so it was funny. Hoe zou je in een paar korte woorden, zeg maar, de sfeer kunnen omschrijven wat hier, zeg maar, elk jaar weer gaande is? En, zeg maar, leef je er weer altijd naar uit of is het, zeg maar, een van de vele dingen die jullie vaak tegenkomen of zo? Het is vooral gezellig. That's the only word you could think of in Dutch, isn't it? Gezellig. No, it's exciting and it's because of the variety and because you can go on a kind of pub crawl as well and to see different kind of, so you get the flavour of all types of Irish music, not just the traditional, but everything in a short space of time, in a few hours, and I think the audience, from my experience playing in Delft, are very receptive, very. Is het uniek hier eigenlijk? Is het een soort van unique kind of festival? For Holland, surely, yeah, absolutely. Ierland is zeer beroemd voor, dat is een land met veel muzikanten. En als je iemand over Ierland hoort spreken, die zijn daar geweest, ze hebben over het landschap, ze hebben over de mensen, ze hebben over de kroegen. En we hebben de meest prachtige muziek gehoord. En er kwamen jonge mensen binnen met instrumenten gewoon spontaan te spelen. Dat zijn de herinneringen dat mensen hebben van Ierland. Nou komen ze op het Irish Pub Festival, dan horen ze de eerste muziek opnieuw. Dat ze hebben misschien vergelijkbare doontjes en liedjes dat ze bij daar gehoord. Dat wekt de herinneringen op. En de lokaliteit wat ze hebben in Ierland gehad. En ik denk, dat is de eerste stimulatie. En dan heb je dat gecombineerd met die mensen die toch daar komen. Die in een of andere manier, we hebben nooit problemen of vechtpartijen of ruzie op ons festival. Het is alleen maar gezellige mensen die gezellig met elkaar omgaan. Die hebben zelf hetzelfde dingen ervaren en meegemaakt in Ierland. En dan dat hele combinatie van ratatouille en de muziek en de sfeer en de bier en de mensen, dat maakt de sfeer. En dat maakt een hele bijzondere andere sfeer dan bijvoorbeeld een hele grote festivalboten waar je staat in de massa met veel mensen
En ja, je hebt een beetje contact met mensen meteen om je heen. En daarna is het vrij massaal, maar in een kroeg het is meer gezellig, het is meer intiem. Vaker heb je mee te maken met kleine kroegen, kleine aantal mensen. Ja, en dan, je maakt contact zelfs met iemand die 3 meter verderop staat, dat je ook ziet te lachen of lekker met de bier of lekker meeswingen met de muziek. Ik denk dat dat is de intimiteit van deze festivalen en de bijzondere sfeer. Zo denk ik. Wij hebben toentertijd, 25 jaar geleden, bij de folkclub in Deventer gemerkt dat Ierse muziek altijd aanstaat. Als we een Ierse band hadden, was het vol. Ja. En denk, nou, daar kunnen we op doorborduren en daar maken we dan een pubfestival van. Ja. Een hoop mensen die in Ierland zijn geweest op vakantie, die kennen de Ierse pubs, weten dat daar eigenlijk altijd wel iemand zit met een gitaar of een viool en er wordt muziek gemaakt en het is gezellig. Nou ja, zeker de toekomst van het Irish Pub Festival is, we willen meerdere locaties in Nederland. En daar ben ik wel mee bezig. Dat is echt mijn droom om, niet in de zomermaanden, maar met name in de beginmaanden van het jaar en de laatste maanden van het jaar gewoon vol te hebben. Iedere maand in één stad of kleine stadje een festival te hebben. Dat is mijn droom, dus ik kijk ook naar een stuk van 10 locaties in Nederland. En natuurlijk, er blijft ieder jaar nieuwe bandjes in Nederland die gaan opstarten om eerst muziek te maken. Dus ergens heeft het een goed effect. Ergens, jonge mensen willen eerst muziek maken. Die misschien zelf zijn niet eens ooit in Ierland geweest. En dat voor mij dan als een Ier die woont hier in Nederland, ja, het blijft de eerste cultuur een beetje stimuleren. En in die zin, misschien dat stimuleert mensen een keer naar Ierland te gaan. En het is gewoon een win-win. Ja. Voor mij het is ook een klein beetje van dat thuisgevoel. Voor mij hier neerzetten in Nederland, mijn eerste thuisgevoel, omdat ik woon daar niet meer. Ik ben volledig hier in Nederland geïntegreerd. En aan de andere kant, dat meer en meer Nederlandse mensen de eerste ervaring meemaken. We horen het vaker op ons festival, we moeten echt een keer naar Ierland toe. We zijn nooit geweest en we horen zo'n mooie dingen erover. Ja, dat zie ik de toekomst.